€50. Geen niet dat ik doe. Maar ik doe toch met mijn geld wat ik wil? Ja. Komt u daar nog niet over zijn als je het hoort, hè? Zeg, wat heb jij? Hou eens op. Nee, ik hou niet op. Trouwens, dit is nog niet. Hou eens. Ja, zeg maar. Ik ben het beu dat je niets doet in huis. Niets doet, ik doe hier evenveel als jij. Ja, ja. Wat? Van alles afwassen? Ja, maar ik laat dan wel eerst niks staan. Wat nog? Ja, de boodschappen, keuken. Inclusief, ja, zeker. Zeg, wat heb jij? Hou eens op. Nee, ik hou niet op. Het heeft nooit een probleem, hè. Dat is het gemakkelijkste. Maar ik ben het echt beu en het steekt me tegen. Jij wilt gewoon niet zien wat ik hier allemaal doe. Waarom? Ja, dat weet ik niet. En dan die rommel in de slaapkamer. Vind jij dat nog normaal? We moeten er tussen kruipen. We wonen hier ook niet groot, hè. En wie wil er hier Als tussen? jij niet misschien. Als je overdrijft. Ik overdrijf niet. Je bent te veel. Nee, ik ben het beu en ik wil dat nu oplossen. Wat oplossen? Het feit dat ik het gevoel heb dat ik hier alles alleen moet doen. Ja, dat is uw gevoel, maar is dat zo? Ja, dat is zo. Dat is niet zo. Je hebt dat om een of andere reden in je hoofd gesproken. Ah, dus kijk, het feit dat we overal te laat komen. Ik sta mij voor of wat. Maar waar begint jij nu allemaal Ik wil die dingen uitspraken. Moet jij dat uitspraken? Sorry, maar ik heb nog veel. Ah ja, dat is gemakkelijk, hè. Altijd datzelfde excuus en dan verdwijnt weer achter je bureautje. Ga jij mij weer doen misschien? Nee, Messi. Doe jij het mee misschien? Maar als jij wat in huis doet, ik er ook wel nog bij. Ja, dan nemen we iemand die komt keuken. Nee, Messi. Voel mij nu al niet meer op mijn gemak. Trouwens, we hebben daar niet eens geld voor. Jij geeft graag cadeautjes, hè. Weet je wat dat ik een mooi cadeautje wil vinden? Wat? Dat jij af en toe ook in die tuin in dat huishouden doet. De vuilzakken buiten zetten bijvoorbeeld. Oké, maar koken, dat kan ik echt niet. Je zou er niet binnen gaan Ik zou dat eens proberen. Ik hou niet van die machtspellen. Maar ik speel